Wij staan hier op het President Kennedyplein in Leidschendam voor de onthulling van het kunstwerk Venster op het Verleden. Dirk Jan van aannemersbedrijf DC van den Boogaert. Wat gebeurt hier allemaal? We gaan vandaag een kunstwerkje onthullen. Een kunstwerkje wat we vorige week hebben neergezet. En wat hier een boerderij moet gaan afbeelden die hier in het verleden gestaan heeft. En waarom wordt het op deze manier gedaan? Het is nogal gevoelig materiaal en dat wilden we gewoon goed afdekken. Om de onthulling gewoon netjes te kunnen regelen. Wat voor materiaal bestaat het uit dan? Het is een RVS plaat waarop een afbeelding geëtst is. En die afbeelding stelt de boerderij voor met een stukje tekst. Het is een idee geweest van een kunstenaar en wij hebben dat gerealiseerd. Wethouder Astrid van Ekelen, wat vind je hiervan? Ja, ik vind het fantastisch. Het plein is natuurlijk enorm mooi opgeknapt. Het is heringericht. Je ziet van die mooie grote borders gemaakt met plantenbakken erin. Het plein heeft echt een lift gekregen en dat is natuurlijk heel erg mooi. En dat is ook de reden waarom de gemeente dit heeft gedaan? Ja, de gemeente heeft dit gedaan. En dit is natuurlijk ook een hele belangrijke wijk. Hè? Dit plein, dat is een van de 30, geloof ik, wederopbouwwijken. Dus het heeft ook zeker cultuurhistorische waarde. En dat hebben we extra aandacht gegeven door dit beeld, Venster op het Verleden. Waardoor je kan kijken, als je aan de andere kant staat, krijg je een beeltenis van hoe het vroeger was. Hè? Er stond daar een prachtige boerderij. Ja. En dat is de indruk die je dan krijgt als je van die kant af door het kunstwerk heen kijkt. En wie heeft de tekst geschreven onder het kunstwerk? Ingenieur Wedebruin, een stedenbouwkundige, die heeft dit geschreven in 1966. Ja, een visie die nog steeds geldt. Zeker weten, ja, absoluut. Wilke, op wat voor manier heb jij meegewerkt aan de totstandkoming van dit project? Nou, ik ben landschapsarchitect en ik heb met de Nijl-architecten samen hebben we eerst, dat is een aantal jaren geleden alweer, een ruimtelijke visie voor de hele wijk gemaakt, voor de heuvel. En daarna hebben we eigenlijk als eerste hier het President Kennedyplein heringericht. En onderdeel van die herinrichting was eigenlijk een soort markering van de plek. Van zowel van de President Kennedyplein als ook van eigenlijk die historische boerderij die hier ooit stond. Want die boerderij die geeft de naam aan de wijk. Die boerderij heette Op de Heuvel. En de wijk heet ook De Heuvel. En die heeft heel lang heeft hier nog gestaan. Toen eigenlijk de gebouwen rondom al klaar waren, toen stond de boerderij er nog. Hij zou eigenlijk een gemeenschapshuis worden voor de wijk. Maar ja, ik weet eigenlijk niet waarom. Maar misschien de kwaliteit of wat dan ook. Maar hij is dus op een gegeven moment, toen het plein hier ook al lag, toen ging de weg er zo omheen, om de boerderij, toen is die gesloopt. En toen is het dus helemaal gewoon een plein geworden. En er stond ook nog een molen, die is ook vrij lang geweest nog, die is ook gesloopt. En eigenlijk vonden we het wel leuk, omdat het de hele wijk eigenlijk een grote cultuurhistorische waarde heeft. Dat heeft het Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed, die heeft dat ook benoemd als een van de 30 voorbeeldwijken uit de wederopbouwperiode. Vonden het eigenlijk wel leuk om daar wat extra aandacht aan te besteden en om dat echt te benoemen. Dus de foto van de boerderij die eigenlijk voor de plek staat, want je kijkt er doorheen en dat is de plek waar de boerderij stond. Dus hij stond met de voorkant die kant op en met de achterkant die kant op. Om dat nog wat extra te benadrukken. Dus dat is eigenlijk. En we hebben dit. Ja, dit refereert, de baksteen refereert naar eigenlijk de gebouwen rondom. Dus de gele baksteen. En hierboven wilden we eigenlijk een soort betonnen opbouw. En daar de print op, maar het is roestvrij staal geworden. Dus we wilden eigenlijk toch de materialen van de omgeving erin hebben. Dus hier dan de foto en aan de achterzijde staat de tekst van de stedenbouwkundige die dit plan in 1961 gemaakt heeft. Meneer De Bruin is dat.